Zien dat twee huis? 2 uur, ja. Oh, en met twee heb ik nou het genoeg, hè? Met Luc. Luc. Ja. En verder? Verhaag. Van? Verhaag. Verhaag. Ja. Wat een verwachtingsvol gebeuren is dit. Want als ik dit allemaal zie, dan denk ik bij mezelf, ja, hier wonen creatieve lui. Ja, zo moet ik ze wel noemen, ja. Ja? Ja, zeker. Geldt dat ook voor de buurman? Ja, dat geldt ook wel voor de buurman, ja. Ja, zeker. Want de buurman, Wat die is in heeft de weer aan de andere, op de hoek van het huis, heeft hij ook weer kunstzinnige dingetjes gedaan. Ja, klopt, ja. Figuurtjes met schelpjes erin en zo. Ik weet niet, zullen we eens kijken? Ja, Ja? misschien kon ik tegen nog dingen over die de buurman leren. Ja, die ze- ben wet. Want ik had je al aangebeld. Ja, Maar ja, als dit niet toe is, kijk, dat bedoelde ik. oké. Zus ze er op de hoek? Nou, dat zou ik kennen, ja. Ja, die heb ik dukker gezien, ja. Ja? Maar hoe het vanavond komt, ik heb geen flauw idee. Misschien Nou. is het mij zeggen. Nee, want ik ken Jacques weer niet. Maar wat me wel opviel, en daarom had ik ook de indruk dat het één adres was, omdat die regentonnen eigenlijk ook Klopt, weer ja, allebei... ja. Nou, ik huur wel een stukje van zijn huis, maar in principe ja, wonen we een beetje met z'n tweetjes, eigenlijk met z'n drietjes. Als 3 losse mensen, om het zo maar te zeggen. Oké, 3 losse gezinnetjes. en wie is de derde persoon dan? Dat is Thea, die woont hier ook nog als een experiment voor een tiny house. Dus dat is ook wel heel bijzonder. Nee. Nou, En- kijk eens. Mogen we even op die... Ja, dat is zeker. Kom maar. wat leuk. Kom binnen. Best ik ook van deze kon rijden? Ik, ja. Ja? Er is een rogel neer. Nee, ik ben een Neerse. Oh, een Neerse. Een Neerse. En de vlaggetjes hier Ja. op de poort, Ja, dat zijn Tibetaanse gebedsvlaggen. dat weet ik. Ja, dat wist ze al. Maar wat vertellen die over dich? Wat vertellen die over mij? Ik heb ze ook metgenomen uit ik denk Nepal of India, denk ik. En ja, eigenlijk doen ze wij in de wind, zodat de gebed met de wind wel metgenomen. Dus eerder vlaggetjes. Het bestaat eigenlijk ook voor een element, om het zo maar te zeggen. Element, ja, uit de kop. Is dit volgens mij de hemel? Is dit volgens mij de zon, groen, de aarde? En ze hangen er al even. En zo hangt dat even een paar jaar. Maar het feit dat Stig niet meer precies weet of ze meegenomen heeft uit Nepal of uit India, betekent dat Stig op heel veel plekken geweest is al. Ik ben wel een aantal plekken geweest, ja. Ja, ze mogen ze wel nemen. Maar dan is er nog zo jong uit. Nou ja, ja compliment denk ik dan. Ik ben nog niet zo oud hier. Nee. Podiumpje. Nou, dat is eigenlijk mijn zitvlonder voor de zomer. Dat is natuurlijk een windje nu. Maar... Oh, ik dacht dat het... Kom mogen we binnen, ver- ja, kom binnen, want ik zet even de soep uit en dan lopen we gewoon lekker een rondje. Dan hoef je Oh, we niks gaan te soepen maken. Ik wil soep maken. Kijk. Ik zit ook wel aan het testen als je wil. Ook nog handig in de keuken, ook nog. Ja, en als we naar de wc moeten, dan gaat dat... Nou, ik kan ze proberen. Ja. Ik kon ervan uit dat het geen echte oud house is. Nee, dat is geen echte oud huis. Het bad wel. Wat? Dat is een bad, dat is mijn badkuip. Nee. Dus ja, dat vind ik wel lekker om daar af en toe in te zitten. Dan maakte ik een vuurtje onder, dan heb ik lekker heet water. Geweldig. Chic hè? Ja, op dit moment is dat heel hip om een hot tub te hebben. Hè? Ja, Maar dit is met wel een beetje creativiteit maak zijn eigen hot tubs. Ja, zo werkt dat. Dus dat is die zitvlonder. Ja. Ik dacht al dat het een klein podiumpje was. Ja. Dat zou je ook zomaar kennen, ja. Wat een ruige plek. Ja, we kunnen best wel eens een rondje lopen. Ik Ja, denk dat je heer. het wel leuk vindt. Want volgens mij is hij veel te zien. Ja, dat is inderdaad, zoals ik kan Veel zeggen, te vertellen. een bijzondere plek, een creatieve plek, ook heel veel kind zeg maar. Dus nou ja, een ander deel van ons plekje om het zo maar te noemen. Jacques is inderdaad niet toes. Dus dat
hier ook een plek is voor samen te komen. Je moest eigenlijk denken aan yoga, meditatie en tai chi wordt hier gegeven in lessen. Dus, Het is wel heel grappig dat je nou het woord yoga noemt. ja. Want we hebben toevallig vandaag, op de dag dat dit wordt Ja. opgenomen, hebben we het thema yoga ook in de uitzending. Oh, echt waar? Ja. Nou, dat is heel grappig. Over een persoon die we in Mook tegenkwamen en die yoga combineert met wandelen. Dat is een concept wat ze wat zelf gaaf. ontwikkeld Ja, heeft. absoluut. Maar dat hier wordt dus ook yoga. Ja, ja. Wat grappig. Nou, ik laat het er allemaal zien. En via de oprit van Sjaak kiek ze dan tegen Deze plek aan. Dit is ook eigenlijk de plek. Hoe het moet gebeuren. Zeg ik Even de andere kant op filmen, Mitch. Want dan wordt even de andere kant moet filmen. Maar alleen de kijk, want daar stonden we net. En dan zussen inderdaad deze ingang. En dat ziet er al direct heel mystiek, mysterieus. Nou, wat zou je dan aan de kant van de deur zetten? Nou, die Christen van die pretuigjes bij, dus dan Nou zal ja, het wel inderdaad een mooie ik vind het ruimte een zijn. bijzondere plek, dus dat is ook een beetje mijn trots. Of mijn trots, ons trots, Jacques zijn trots. Dus ik zou zeggen, kom maar gewoon binnen. Want ik weet niet dat ze ooit hebt gehuurd van Ayurveda. Ja, dat is toch een bepaalde. Dat is Ayurveda massages bijvoorbeeld. Ja. Het is een bepaalde. Is het een heel kunde? Ja, dat is ook Heel methode? Ja, precies. Dus het is vroeger ook heel vroeger is het een oude stal geweest. Op een gegeven moment heeft Jacques het verbouwd. Toen is het al een Ayurvedisch centrum van geworden. Dus hoe van alles gebeurde rondom de Ayurveda, om het zo te zeggen. En nu ben ik het eigenlijk nog levend geven met een stukje yoga, meditatie en tai chi. Als het thema yoga is, dan is het eigenlijk wel de plek, zeg maar. Dus, nou, ik zal het even hier leegmaken. Dus dit was eigenlijk een oude stal. Van oudsher is het een oude stal geweest, ja. En dat is op een gegeven moment is het nu opgebouwd. En daar hebben we deze plek van gemaakt. Nou, Ik kon er toch vragen wie anders zich. ik ben 31. 31. En die geeft dus heel gustig al yogales. Yogales, ja, klopt. Maar wat nog meer? Ja, ik zelf doe eenmaal yogalessen geven. Daarna zijn er nog anderen die ook meditatie, tai chi lessen geven. Ook nog yogales in de zangers, ja. En om terug te komen op wat ze net Boete zei, dit is een ontmoetingsplek. Ja, Waar dus eigenlijk heel veel disciplines samenkomen. ja. Ontmoetingsplek. Ik zeg al, ik benoem deze plek altijd een beetje als een plekje die niet voor mij is. Die plek is van iedereen. Dus iedereen mag hier, als het ware, toekomen. Dat is ook het gevoel wat de meeste mensen hier krijgen. En dan doen ze eigenlijk wel een stukje met een stukje zelfontwikkeling of gezondheid. Ja, dan kunnen ze eigenlijk hier terecht. Dus yoga vult de honger, dat is fysiek maar ook geestelijk, zeg maar. Ja. Leg nog even uit Ayurveda. Ja. Waar staat het voor? De Ayurveda. Ayurveda is eigenlijk de oudste geneeswijze ter wereld. Ik heb uit India oorspronkelijk. En Ayurveda moest eigenlijk zijn, ja, hier in het Westen, dan gaan we, als we gaan veulen, Gewoon naar een dokter. dan gaan we naar de dokter. Hè. Nou ja, dan moest het eigenlijk zo zijn. Dan is eigenlijk een stap te laat. En dan gaan ze ook vaak nog hier het symptoom aanpakken. In plaats van de oorzaak. In plaats van de Ja. oorzaak. Vaak, ja, ik zeg het altijd een beetje zo van, nou ja, als ze kopje hebt, dan pak ze in een paracetamol, dus van de kopje ernaar. Maar eigenlijk is de oorzaak dat ze gewoon misschien meer moet drinken. Of ja, nu mag het op. En Ayurveda kijkt eigenlijk een stapje verder. Wie gaan we dich weer terug in balans krijgen? En inderdaad, we zeggen het zelf al, een stukje massage is een onderdeel ervan.
ja, het gebruik van kruiden is, ja, zo zijn allemaal verschillende technieken. Meditatie, yoga is er een onderdeel van. Om zich eigenlijk als het ware weer gezond te houden. En niet gezond te maken, maar ja, ook in eerste instantie. Maar ook vooral gezond te houden. Ja. Dus het balans behouden. Balans te krijgen en balans te houden. Zo is dat. Hey, Ja. en wanneer ging Stig voor het eerst in die richting denken? Of bist ik eigenlijk altijd wel zo'n Ja, ik ben wel altijd wel, denk ik... ruimdenkend geweest? Ja, dat denk ik wel, ja. En op een gegeven moment, nou ja goed, dat jij toevallig ziet, dat neem ik ook geen toeval. Maar ik beland je wel toevallig ook in India, daar heb ik van alles. Belandt ze toevallig in India? Toevallig, ja. Is het een vliegtuiggeval of zo? Ja, zo leek het er wel op, ja. Ze vulde het wel, laat ik het zo zeggen. Nou ja, goed, een stukje wereld ontdekken, een stukje mezelf ontdekken. Dan ga je dus jouw cliché misschien, maar dan ging ik met een paard, dan ging ik ver op paard. En ja, mijn gevoel ging altijd naar India, ik heb nog nooit van het land gehuurd. Maar toch wordt dat wel wat mij trokte in, zeg maar. Maar ik durfde niet zo goed. Dus ik heb eigenlijk alles gezien, een rondje meer. Maar ik durfde het landje in te stappen. En wat was dan die angst voor India? Ja, niet zozeer voor India. Ik denk hier de confrontatie voor mezelf. Ah. Daar ging het zich om. En dat was altijd een bepaald gevoel of zo wat ik tegen Ja, intuïtie mocht ze het nemen, een gevoel, ja. Maar ik heb het uiteindelijk wel gedaan. Niet zo hardhandig als uit een vliegtuig gesprongen, maar ik ben er wel beland uiteindelijk. Dus nog een tijdje de rondje meer heb gedraaid. Ja, ben ik toch beland en het vulde als toes. Daar heb ik inderdaad van allerlei dingen metgemaakt, maar uiteindelijk ben ik daar teruggekomen als yoga-leraar. In Himalaya heb ik daar eens in een plekje yogaopleiding gedaan. Nee. Dat is net een film. Ja, film. Of is het minder romantisch dan dat? Nou ja, achteraf vind ik het heel romantisch natuurlijk, omdat ze dat zo gaat vertellen, maar dat is wel... Ja, als je een hart volgt, dan komt ze op een bijzondere plek in, denk ik.